Ik had mijn proefveldaardappel mooi met de pallet naar binnen gereden. Maar nu wil ik geen teurs planten. Stonden ze in de weg. Dus ik heb ze afgestapeld, wat hoger weggezet. En meteen alles gecontroleerd of er vermenging in zat. Iedere aardappel kiemt verschillend. Kiem is een beetje de vingerafdruk van de aardappel. Sommige komen met een mooi aantal kiemen los, andere is minder. Ze kunnen verschillende kleuren hebben. Groen en paars, een beetje roodachtig. Hier zit er een in met groene kiemen. De rest heeft een beetje paarse kiemen. Dus die hoort hier niet in thuis. Kan ik er mooi meteen uithalen voor het poten. Dan snij ik even een van de andere knollen om weer aan de acht te komen. Dus ik kan nu geen teurs gaan poten. De kruisingshouders. En waar ga ik nu mee kruisen? Ja, zeg maar wat we over 15 jaar nodig hebben. Ik heb het ingedeeld in 3 groepen. Ik heb wat materiaal waar frietkwaliteit in zit en een hoop aardappelmoerheid resistentie in met Pallida. Dan heb ik een groep met Phytophthora resistentie en een groepje met heel zeer donkergeel vlees. En dan blijf ik het meeste binnen de groepen kruisen. Maar dan ga ik ook wel wat uitstapjes maken om te combineren. Grond nog een beetje losmaken. Ik heb vorige week een beetje water gegeven. En nu is de grond prachtig. Ik gooi hier wel een beetje kunstmest bij. Omdat ik er verder geen mest of compost op gegooid heb. Dan denk je misschien, er ligt wel heel veel bij. Maar dit is geen kunstmest. Dit is perliet. Af en toe dan meng ik er wat oude potgrond bij door. Om die grond wat mooi te maken. En er zit perliet in gemengd. Dat is een soort popcorn gemaakt van vulkanisch gesteente. Om de grond luchtig te maken. Op een hoop plekken op de wereld gaan ze eerst de stenen uit de grond halen voor het aardappelpoten. Maar ik doe het net andersom. Ik ga eerst de stenen erin leggen voor het poten. Het idee is een beetje, ik ga die knol op die stenen poten. En dan gaat die eromheen groeien. En dan als er nieuwe knollen aankomen, komen ze om die steen, want ze wil niet recht naar beneden. Dus dan kan ik ze makkelijker weghalen om die planten te stimuleren om te gaan bloeien. Een mooi bultje maken. En als dan later de plant een halve meter hoog is, dan ga ik dat weer afspoelen. Om de stallone vrij te maken. Om de knollen eraf te halen. Ik hou de knol even vast, dat hij niet wegrolt. Zo'n aardappel zitten hier 4 kiemen op, daar zit er nog eentje, daar zit er een, daar. Ik poot ze gewoon compleet en dan zie ik later de sterke wel. Ik kan ook zeggen, ik trek nu die kiemen eraf. Zodat die met deze 4 omhoog komt. Nu ben ik zelf aan het potten vullen. Nou, uit mijn video over het aardappelpoten heb je misschien wel opgemerkt dat ik niet zo voorstander ben van potten. Maar ik heb ruimtetekort voor de kruisingshouders. Dus dan zet ik ze toch maar in potten. Nadeel vind ik wel, het is veel werk. In tegenstelling wat iedereen zegt. Het is milieubelastend. Je hebt een hoop materiaal nodig.
Al die voorstanders die je ziet op YouTube over potten en bakken en zakken, die hebben ook allemaal een handeltje in potten of zakken of kortingscodes. Nou, dan snap je wel hoe het in elkaar zit. Nou, deze potten om aardappels te telen zijn ze te klein. Die potten die worden zo warm, als ik hier aardappels uitrooi, dan zijn ze vaak verrot. Nou maakt dat hier niet uit, want het gaat mij om de kruisingsplanten. Dus die aardappels heb ik toch niet nodig. En je blijft maar het water geven met het spul. Dan kan je natuurlijk ook weer een waterleidingssysteem opzetten. Dat is weer handel. Dan volg je dus eventjes een beetje werk. En dan ben je klaar. En dan hoef je zelden water bij te geven. Ik geef hier in de tuin nooit water met de aardappels. Kwestie van poten en rooien. Ik heb ondertussen de tegeltjes erbij. En de stokken. Een beetje vastbinden. Aardappels er onderaan bijgelegd. Dit is die ene die ik vorige week heb laten zien, die bijna niet verkleurt. Die heeft hier 4 weken in de kast gelegen in het licht. Nog een beetje grond erover. Ook weer klaar. In een later stadium kom ik erop terug hoe te stimuleren om ze in bloei te krijgen. Bedankt voor het kijken.